Blikseminslag is vermoedelijk de oorzaak geweest van een brand in de Zwartbroekstraat in Remuin. Zondagochtend brak er brand uit in een woning, precies op het moment dat een fikse onweersbui over Remuin trok. Rond 7:20 ochtends hoorden buurtbewoners een helle knal. Vervolgens brak er brand uit in het pand in de Zwartbroekstraat. Op dat moment waren er nog 2 mensen aanwezig. Ondanks dat de woning al voor rook sting, kostte die zichzelf in veiligheid brengen. De brandweer had op dat moment al groot alarm geslagen, omdat niet zeker was of er nog meer mensen in het pand zouden zijn. De schade door de brand is groot. De brandweer had het vuur snel onder controle. Bij de brand op de Zwartbroekstraat is niemand gewond geraakt. De brandweer is ter plaatse gekomen en toen ze het pand ingingen, hebben ze meteen de meterkast gevonden waar de brand was en deze meteen geblust. Netjes inderdaad plaats gekomen, zij gaan kijken of hun mede kunnen bepalen wat de brandoorzaak is geweest. Het was sowieso een pittige onweersbui die over Remuin trok zondagochtend. De stationstunnel kwam onder water te staan. Of de bui op meer plaatsen voor saaiheid gezorgd is niet bekend.